Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een mini Chinatown verrijst in Kwartier. De Extra schrijft er vandaag over. In het gebied tegenover het postkantoor is een groot gebied bouwklaar gemaakt. En daar wordt nu gebouwd en dat gebeurt voor de Chinese gemeenschap, zo schrijft de krant. Het gaat om het bedrijf Chinese Enterprises en er komen appartementen, een school, kerk, sportfaciliteiten. Er is nog niet alles bekend over gemaakt, maar het wordt een groot complex waarbij meerdere mensen van de Chinese gemeenschap bij elkaar kunnen wonen. Als er meer duidelijkheid is, zullen we daar ook over melden, maar het is in ieder geval een mooie plek op het eiland. Notaris veroordeeld tot half jaar voorwaardelijk. Notaris Johnny Kleinmoedig is veroordeeld tot een half jaar gevangenisstraf voorwaardelijk, 200 uur werkstraf en hij mag 5 jaar geen notaris zijn. Volgens de rechter is het bewezen dat hij zich heeft schuldig gemaakt aan het witwassen van geld en misbruik van de zogenaamde derde rekening. Het Openbaar Ministerie had een jaar gevangenisstraf geëist. Dat is uiteindelijk dus een half jaar voorwaardelijk geworden. En ook de piano van 150.000 gulden die in beslag zou moeten worden genomen, kan in zijn bezit blijven. Volgens de rechter is de man publiekelijk te kijk gezet als notaris en is dat al een straf op zich. Ook zat hij 2 weken vast in de gevangenis. De regering blij met het ondertekening akkoord. We hebben het er weken over gehad, maar uiteindelijk is het akkoord ondertekend tussen de vakbonden, de vertegenwoordigers van de ambtenarenvakbonden en de regering. En daarmee is een stap gezet in het herstel van de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. En dat gebeurde door het ondertekenen van een akkoord over het intrekken van de kortingswet. Op 1 januari 2021 ging de korting van de arbeidsvoorwaarden in. En dat had te maken met de financiële steun uit Nederland tijdens de COVID-crisis. Met de intrekking hiervan wil de regering de normale arbeidsvoorwaarden herstellen. Eind van dit jaar zal de indexering worden betaald en die gaat in per 1 januari 2024. En het is in totaal een bedrag van 17 miljoen gulden. Uitspraak over onteigening Hot Chicks. De rechter heeft een uitspraak gedaan in de zaak Hot Chicks /Wings op de Goosieweg, waar lange tijd Hot Wings werden verkocht. Maar tussen 2017 en 2019 waren er ook zogenaamde Trago-meisjes. Die vrouwen kwamen uit Venezuela en waren daar om mannen die de Hot Chicks bezocht te plezieren. De eigenaar van deze zaak, Nelson T., had een schuld volgens het Openbaar Ministerie van $500.000 dat hij zou moeten betalen. Maar volgens de advocaat heeft hij een hele grote belastingsschuld en waren de inkomsten van Hot Chicks niet zo hoog als het Openbaar Ministerie deed voorkomen. Dus uiteindelijk is de straf terechtgekomen op 78.000 gulden die Nelson T. moet betalen. Negatieve gevolgen van parkeergeld, zoals bekend, sinds deze week moeten mensen betalen als ze willen parkeren in Punda en Otrabanda. En de Extra heeft beelden van Punda en volgens ondernemers heeft deze maatregel ertoe geleid dat het heel stil was de afgelopen dagen in Punda. Sowieso is het door de week soms erg rustig, maar door het invoeren van het parkeergeld is het nog veel stiller, zo zeggen ondernemers. Tegen de Extra, die ook beelden heeft opgenomen, onze fotograaf waarin te zien is dat het echt heel stil was in het centrum van onze stad. Onhygiënische situatie in Caya Girasol, dat heeft de bewoners tot schrikken gebracht. Want er is een riool waarbij het rioolwater uitkomt, zeker als het regent. Dat rioolwater komt in de tuinen van mensen, ook bij een peuterschool in de straat. Daar moet dus iets aan gedaan worden. Maar al een week lang gebeurt er niks, zo zeggen de bewoners. Er is contact opgenomen met openbare werken, maar die zegt dat er niemand is die het probleem kan verhelpen. De bewoners hopen dat het de komende dagen niet opnieuw rioolwater in hun tuin terechtkomt. Brand in huis Granaatappelweg en dat is in Dominguito. Er stond een huis in de brand, maar voordat het over kon slaan op andere huizen was de brandweer snel aanwezig. Dus goed werk van de brandweer. Er was wel hulp nodig van slachtofferhulp, want de eigenaresse van het huis raakte helemaal in paniek toen ze de brand daadwerkelijk zag. Maar gelukkig is het dus beperkt gebleven. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar kunnen vandaag de verkiezingslijsten worden ingeleverd. Partijen die mee willen doen aan de parlementsverkiezingen van 6 december hebben de hele dag de tijd om hun lijst in te leveren. En gisteren waren er al partijbijeenkomsten, onder meer van de grootste partijen AVP en MEP, waarbij de stemming er goed in zag en beide partijen geloven voor de overwinning te gaan met de nieuwe verkiezingen. De partijen die hun lijst moeten inleveren kunnen dat dus vandaag doen. Gisteren werden er al enkele lijsten gepresenteerd. Daar zaten geen grote verrassingen bij. Maar het is wel goed om te zien natuurlijk dat Aruba weer naar de stembus gaat. En dat er veel vertrouwen is bij de politieke partijen. Dan gaan we naar Curaçao, want er is nieuw kunstgras aangekondigd voor het stadion Ergilio Hato. Het wordt kunstgras van de hoogste kwaliteit. Alleen Curaçao heeft in de regio dergelijke goede kwaliteit voor het kunstgras. Zo werd gisteren bekendgemaakt. Het is een samenwerking met Greenfields. En het zorgt ervoor dat Curaçao in ieder geval het stadion op een hoog niveau kan opereren. En dat betekent dat bijvoorbeeld ook sommige internationale wedstrijden hier gespeeld kunnen worden. Het proces is nu aangekondigd en zal de komende tijd plaatsvinden. Dan gaan we naar Argentinië. Daar is de voormalig lid van de band One Direction, Liam Payne, eerder deze week uit zijn hotelkamer gevallen. Hij is overleden. En de afgelopen dagen is er internationaal heel veel nieuws over gekomen. En de fans hebben voor het hotel een herdenkingsgebied gemaakt voor deze ster. Wat er precies gebeurd is nog onduidelijk, maar hij verbleef al enige tijd in de hotelkamer. Er zijn veel verhalen over drank, drugsgebruik, vernielingen, zo is de televisie kapot gemaakt en lagen er verschillende medicijnen. Toen hij uiteindelijk uit de hotelkamer viel, had hij een fles whisky bij zich en een aansteker en een telefoon, zo heeft de politie bekendgemaakt. De zaak wordt nog onderzocht, maar de fans zijn natuurlijk heel erg treurig en u ziet op de beelden dat zij rouwen voor het verlies van Liam Payne. Wij zijn ermee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Dag.